Welkom bij Van der Weert Grafhorst. Mijn naam is Wilhelm Kanes, ik ben projectleider biomassa binnen Van der Weert Grafhorst. Wij staan hier aan de Grafhorsterweg. Hier achter mij bevindt zich een biomassa installatie. Wat wij doen binnen Van der Weert, daar komt ongeveer 30.000 ton aan biomassa vrij per jaar. Dat proberen we zo nuttig mogelijk te hergebruiken. Door wel reststromen, wat eigenlijk afvalstromen zijn, te hergebruiken. Maar ook CO2 te vermijden door alternatieve energiebronnen aan te benutten. Daarnaast hebben we op dit dak een aantal PV-panelen. Er ligt ongeveer 30.000 kWh aan PV-panelen op het dak. Met deze biomassa-installatie, waar we hier overigens ongeveer 35.000 kuub gas per jaar mee besparen, zijn we in principe qua bedrijven en kantoren energie neutraal. Hiermee kunnen we onze kantoorgebouwen voorzien van energie neutrale elektriciteit. En ook de verwarming en het warm tapwater duurzaam opwekken voor de volgende generatie. En ook als bedrijf zijn er waar je mee moet met aanbestedingen en tenders. In de zomer ter beeldvorming moet deze voorraadbunker ongeveer 1 keer per week bijgevuld worden. En in de winter is het om de dag. Deze installatie heeft de capaciteit van 275 kilowatt. Houtsnippers komen volautomatisch uit de voorraadbunker. Die worden opgevijzeld. Komen langs twee veiligheidsmechanismen, een brandklep en sensoren. Worden in de kachel gevijzeld en daar ontstoken. Dit gebeurt in principe volautomatisch zolang de voorraadbunker gevuld is. Uitlaatrook van de installatie wordt gefilterd middels deze filterbak. Zo voldoen we aan de hoogste norm wat betreft uitstootemissies. De ketel warmt het water op intern en dat circuleert in twee buffers van elke 3000 liter. Dus we hebben 6000 liter wat aan warmte opgewarmd kan worden. Als de installatie de winter draait, dan draait die bijna vol continu. In de zomer dan warmt hij de buffers op tot een temperatuur van 95 graden ongeveer en slaat hij weer af. En dan moet u voorstellen dat dat ongeveer 2 keer per dag is dat hij aanslaat. Materiaal wat alsnog vrijkomt als zijn de as en uit het filter, daar wordt zoveel als mogelijk nuttig toegepast in steenachtige materialen. Binnen Van der Weert Grafhorst komen diverse biomassastromen vrij. Dit is onder andere van gemeentes, provincies en rijkswegen. Die biomassastromen lopen erg uiteen van zijnde kloofhout tot takken, snippers en bermgras en slootvuil. En al deze vrijkomende biomassamaterialen proberen wij zo nuttig mogelijk op te werken tot een nuttig product wat weer toegepast kan worden, voornamelijk in het vermijden van fossiele brandstoffen. Ons proces is conform de NTR 8080 gecertificeerd. Wat betekent dat wij niet meer energie in stoppen dan 30% dan dat we uithalen ten aanzien van fossiele brandstoffen. Dus uiteindelijk in CO2 en energieverbruik zorgt dit voor een besparing voor het klimaat en de omgeving. We bevinden ons momenteel in de technische ruimte van onze nieuwbouw aan de Parallelweg in IJsselmuiden. De nieuwbouw die onlangs is gerealiseerd en is opgeleverd in december 2018, die bestaat uit de volgende onderdelen. We hebben hier aan de rechterkant de opwekking van de zonnepanelen in dit geval. Op het dak van onze nieuwbouw liggen 176 zonnepanelen die met elkaar 47.520 kilowatt bij elkaar opwekken. En deze stroom die gebruiken we op dit moment voor onze werkplaats, magazijn en onze toekomstige kantoor wat we nog in de toekomst gaan bouwen. Helaas kunnen we in de nachtelijke uren moeten we nog gebruik maken van het net. We hebben nog geen, op dit moment nog geen accu die de stroom kan opslaan. Maar ik sluit niet uit dat dat nog een toekomstige investering kan zijn. Omdat de insteek bij deze nieuwbouw was in ieder geval om energie neutraal te bouwen. Nou, om het gebouw in de zomermaanden te koelen en in de wintermaanden te verwarmen, hebben we gekozen voor een warmtewisselaar die op het dak staat. In totaal staan daar twee grote units en die door middel van de buitenluchttemperatuur op dat moment en gebruikmakend van de apertuur die hier aan de zijkant van ons staat, zorgen dat het gebouw in de zomermaanden wordt gekoeld en in de wintermaanden wordt verwarmd. Nou, dat vindt plaats middels de vloerverwarming leidingen die op dit moment in de begane grondvloer zijn gestort en in de verdiepingsvloer. Die leidingen, in die leidingen zit water, dat gaat door dit grote vat heen en afhankelijk van het seizoen zal het of gaan koelen of verwarmen. Deze machine is net afgeleverd. Dit is een van onze nieuwste machines om te maaien. Het voldoet aan de nieuwste milieueisen om te zorgen dat wij gewoon kunnen voldoen aan onze CO2-reductie en dat onze jongens gewoon prettig en goed kunnen werken. Daarbij zorgen wij ook dat de jongens gewoon keurig netjes worden opgeleid met bijvoorbeeld het nieuwe rijden, zodat ze zuinig om kunnen gaan met materieel en materiaal en dat CO2-uitstoot zoveel mogelijk wordt gereduceerd. Het nieuwe rijden bespaart ongeveer 5 tot 10% van je brandstof. Daarmee
ja, goed, dat scheelt gewoon een enorme berg CO2-uitstoot, een hele berg overlast, een hele berg kosten. Dat helpt ons ook gewoon met een stukje betere bedrijfsvoering. Onze voertuigen zijn voorzien van een track-and-trace systeem, zodat wij ze op een efficiënte manier kunnen inzetten. Zodat ze niet overbodige kilometers maken en overbodig energie verbruiken. Onze bestellingen worden gecombineerd gedaan, zodat wij toeleveranciers niet onnodig veel op en neer laten rijden. Op deze manier wordt er brandstof bespaard en tijd bespaard voor onze leveranciers. Wij gaan onze voertuigen voorzien van een druppelsysteem. Het druppelsysteem registreert elke handeling, zodat wij kunnen zien wie het voertuig start, wanneer. Zodat wij kunnen kijken hoe zij optimaal kunnen rijden. En als het nodig is, kunnen bijsturen en helpen bijsturen. We kunnen op deze manier zien wat is het rijgedrag, wat is het remgedrag. Laten ze hun motor onoverbodig veel draaien. Op deze manier hopen wij toch vele procenten energie te kunnen besparen. Hier worden lege brandstofvaatjes verzameld voor tweetakmotors. Deze brandstofvaatjes gaan terug naar de fabrikant. En hier helpen wij mee de hoeveelheid afval te reduceren. En helpen wij ook mee in de keten. Wij maken gebruik van een intern leidingssysteem waarmee wij onze vloeistof afmeten zodat wij minder afval hebben. Met dit systeem kan je keurig netjes alles afmeten en afstellen zodat het verbruik gewoon minimaal is en de rest afval. Het hele gebouw is voorzien van bewegingssensoren om energie te besparen. Deze gaan na een half uur, als er niemand aanwezig is, automatisch uit. Wij zetten ons materieel zo slim mogelijk in. Dat betekent dat wij proberen onze maaimachines en tractoren zoveel mogelijk op locatie te houden. En wij vervoeren ons personeel dan via carpoolen naar de locatie toe. En op deze manier proberen wij de voertuigen zo energie en efficiënt mogelijk in te zetten. Van der Weert Grafors is heel bewust met zijn omgeving bezig en wil dat ook aantonen. Zeker op het gebied van milieu. Dat doet zij onder andere door ISO 14001, milieumanagement, de CO2-prestatieladder, niveau 5. En bijvoorbeeld de NTIA 8080, waarmee wij aan kunnen tonen dat onze biomassacentrale goed werkt. En dat wij ook kunnen tonen waar onze bio-energie vandaan komt. Klanten vinden het steeds belangrijker dat wij doen aan CO2-reductie. En dat moeten wij ook aan kunnen tonen. Het wordt zelfs zo belangrijk dat klanten aangeven dat je niet mee mag doen met aanbestedingen als je het niet aantoonbaar doet. Van der Weert Grafors doet het door middel van de CO2-prestatieladder waar zij gecertificeerd is voor niveau 5.